Op donderdag, ja, een combinatie van parkeren en markt. Dat is wel goed samen. Zo, ik ga even bij Dorfschoot. Af en toe kom ik ook hier, of ben ik wel in België, dan ga ik naar Sint-Niklaas, naar de grote markt daar. Zo, ik ga hier eerst even kijken. Het is een ruim aanbod van alles. Tot volgende week. Dan heb ik nog geen miserie van die kransen. Nee, dat is pas De week daarachter. de week erachter. Maar dan kan je op de fiets komen, dan moet je niet naar kijken. Goed, dankjewel aan. Goedendag meneer, graag 3 kilo van dit hier. Nog een overzicht over de markt, over de kaasstand. Daar heb je ook wel wat Arabische producten, kaas, fruit, groenten. Ja, ja wel bedankt hoor. Ja, dan daar die fruit en groenten, ook van die leuke combinatiepakketten hier. Zo de formule van 2 voor 5 euro. Ja, wat er hier ook veranderd is op het gebied van mobiliteit, dat zijn die hubs. Dus hier in het grond, bijzonder opvallend in het straatbeeld, de mogelijkheid om te vertrekken via een flextaxi van je woonlocatie. Ze staan overal tot dit punt. Kijk, hier staat ook de info, welkom op de hub Hulstmarkt. Dus via telefoon of de applicatie, minimum 30 minuten vooraf.